Mijn guilty pleasure is dat ik heel erg van slapen hou. En ik kan overal slapen. Als ik, als je mij hier zo, als je een dekentje hier hebt en een kussen en ik ben heel moe, dan kan ik gewoon slapen. Ja, en dan ook gewoon echt diep. Ik geef standaard te veel geld uit aan, eigenlijk heb ik twee dingen in mijn hoofd nu. Schoenen en nagellak. Maar ik denk dat ik toch wel voor de nagellak ga. En dan het liefst van Catrice. Vind ik een heel leuk merk, heel goed, mooie kleurtjes, betaalbaar. Dus ja, daar koop ik veel te veel van. Mijn beauty blunder is dat ik een keer een show had. En voor het eten werden we al opgemaakt en kregen we al lipstift op, et cetera. En nou, toen gingen we dus eten. En toen later heb ik helemaal niet meer in een spiegel gekeken na het eten. En toen stond ik dus op het podium. En ik zing in een meidengroep. En een van die meiden die keek me de hele tijd aan. Ik dacht, wat is er nou aan de hand? Bleek dus dat ik dus een randje had van mijn lippenstift. Dus een heel lelijk randje op mijn mond. Nou, ik stond echt verschut. Echt heel erg.